Korallen. Hey. Honden. Sally. Hey. Uniek. Oh. Ik zie wat. Kom eens. Haar ijzer is rauw. Hoe dan? Waar is hij? Hey, Yveske. Hoi. Binnenkruismolken. Hey. Hey, Rijntje. Hallo. Hallo? Wat is het? Moet ik even jeuken? Kom maar. Hallo? Nee, ik zie die jongen kom. Die is net op mij springen. Kom. Hallo? Dat mag net. Woefke. Woefke. Hé. Hey. Wie is dat ik? Net dan. Nee.
En deze omdat daar een luchtballon is. Hallo? Kom maar. Kom. Kom. Doe maar.
is het toch al zo. Omdat die luchtballon er is. Kom maar. Doe maar. Ga maar naar binnen. Hé, hey, korallen. Hé, hey, uniek. Hé. Hey. Wonder. Nou, je het nog? Kom maar. Yveske. En Rijntje. En Sally. Korallen. Wonder. En Beppe Uniek. Weer een mol. Jammer. Nou, je moet naar binnen. Doe ik. Doe maar. Doe maar. Hup. Kom op. Hup. Kom op. Hup. Naar binnen. Wil je hem naar binnen? Hey. Oh. We moeten naar binnen, hey. Dan krijg je een biks. Krijg je een lekkere biks. Hallo? Wonder? Wat denken? Kom maar. Uniek. Wonder. Sally. Kom Rijntje. Nee. Hey. Rijntje en Yveske.
Nee. Nee, nee, nee. Echt. Doe nou. Je kunt ook daar maar in. Doe maar. Nee. Verrammen. Nee. Doe nou. Kom nou je maar even in. Ja, Sally. Goed zo. Doe maar. Wunder. Hallo. Nee, kom. Kom. Ah. Een Rijntje en Yveske. Doe maar. Hey. He.
Tops. Dreamy. Uniek. Yveske. Huh? Goed zo. Rijntje. Korallen. Wunder. Het al op. En Sally. Hallo? En Joeke. Hey. Ja. Zit. Zit. Er zit eigenlijk niks meer in, maar ik jou altijd een beetje zo'n kiki. Zo. En doe maar. Oh, hallo? Nou. Doe kiki. Hier.